Boosheid na sluiting van jeugdzorglocatie in Terneuzen. Weer een voorziening die uit Zeeuws-Vlaanderen vertrekt. Weer een voorziening. Een voorziening die wij hier hard nodig hebben. En verder in deze Zeeland Nu. Hotels vrezen stille feestdagen. En vader en zoon van Keulen houden elkaar in de gaten. Goedenavond. Verontwaardigde reacties op de sluiting van het Anker, de jeugdzorglocatie van Juvent in Terneuzen. De 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten en ook het Zeeuwse VVD Tweede Kamerlid Jacqueline van den Heel roepen Juvent op om de sluiting terug te draaien. Maar voorlopig verandert er niks. Het Anker blijft dicht. Om deze 5 huizen gaat het. Hier werden tot voor kort 8 jongeren met een licht verstandelijke beperking opgevangen, tot ze van de een op de andere dag moesten verhuizen naar Middelburg. Donderdagavond laat kreeg ik een telefoontje van mijn kleinzoon. Zondag moest alles weg zijn. Dus dat zat maar een paar dagen tussen. En dus dat is wel een beetje snel natuurlijk. De kinderen die zijn natuurlijk al een beetje toch in een aparte situatie. Anders zit je niet bij Juvent. Dus dat kwam een beetje hard aan. En ja, ook in sommige situaties weg bij de familie in de buurt. Van school, van vrienden en noem maar op. Vandaan, dus dat is toch wel moeilijk. Het leidde tot verontwaardigde reacties, onder meer van de gemeente Terneuzen. Nou, voor die kinderen is dat echt heel ingrijpend. Hun leven is hier. En voor een kind is het al ingrijpend als je niet thuis kunt wonen. Voor die kinderen voelt dat wel als een straf. Ze worden gewoon gestraft. De boodschap van de Zeeuws-Vlaamse gemeenten is dan ook helder. Er moet weer een jeugdzorglocatie terugkomen. De bedoeling is dat zo'n kind eigenlijk terug naar huis kan. Dat zal misschien niet altijd kunnen, maar dat is wel het uitgangspunt. Dat kan alleen als je de familie, het gezin ook kunt betrekken bij de behandeling. Ook Juvent zelf erkent dat de situatie niet wenselijk is, maar volgens Juvent was het kiezen tussen 2 kwaden. Mijn manager residentieel die stelde mij op enig moment de vraag: komen we liever in de krant met de sluiting van het Anker of komen we in de krant met een uit de hand gelopen incident? En toen was de keuze, hoe moeilijk ook, snel gemaakt. Het probleem is dat enkele goed opgeleide en ervaren medewerkers zijn vertrokken en Juvent dat gat niet krijgt opgevuld. Op het moment dat die vertrekken, doet dat meteen iets met de stabiliteit van je team. Dus ik moet ook heel zorgvuldig zijn in het onderzoeken of ik collega's van andere plekken naar Zeeuws-Vlaanderen kan halen. Want dan creëer ik op een andere plek een probleem. En we hebben daarnaar gekeken, dat is niet gelukt. En ook extern is het ons niet gelukt om mensen te werven. Een makkelijke oplossing is er niet, want het tekort aan jeugdzorgpersoneel is overal in Zeeland voelbaar. Het is mijn stellige overtuiging dat dat ook te maken heeft met het feit dat er zoveel aanbieders zijn in de jeugdzorg. En dat betekent dat we met al die jeugdzorgaanbieders in dezelfde vijver aan het vissen zijn van beperkt beschikbare, goed opgeleide mensen. Toch houden de Zeeuws-Vlaamse gemeenten voet bij stuk. Als het echt een definitieve sluiting is, dan is het weer een voorziening die uit Zeeuws-Vlaanderen vertrekt. Weer een voorziening die wij hier hard nodig hebben. Dus of deze tijdelijke sluiting ook tijdelijk zal blijven, de toekomst zal het leren. De avondlockdown hakt er flink in bij Zeeuwse hotels. Doordat er na 5 uur 's middags niet meer gedineerd kan worden in de restaurants, zien veel gasten af van hun boeking. En daarnaast komen er nu nog nauwelijks nieuwe boekingen bij. Nou, dit is zo'n prachtige mooie 2-persoons VIP-suite met sauna. Die normaliter in de winter natuurlijk heel erg goed zou lopen. Maar die staat nu leeg. Veel hotels bieden het diner nu aan op de hotelkamer. Maar dat is een doekje voor het bloeden volgens Kloeg. Roomservice? Als je met je partner gezellig een dagje of een weekendje op hotel gaat. Het kan, het gaat, maar of het nou ultiem is, daar durf ik wel aan te betwijfelen. Maar voor de komende maanden ben ik niet erg positief. Ik zie niet gebeuren dat we nu ineens met kerst weer allemaal vol zitten. Dat zie ik gewoon niet gebeuren. Ja, er zijn nu besmettingen gewoon veel te hoog voor. Ja. De voetbaldames van HKW 21 uit Kwaadendammen mogen net als andere verenigingen vanwege de lockdown niet meer trainen na 5 uur 's middags. Maar ze hebben een oplossing. Ze trainen nu op woensdagochtend om 10:30. Wedstrijden zijn afgelast, dus ze komen bij elkaar voor hun plezier. De opkomst viel niet tegen op deze woensdagmorgen. Ja, wel echt niks tegen. Nee, en zeker voor het feit dat er ook heel veel gewoon aan het werk zijn. Dus
Ik ben hier echt heel blij mee. We hopen toch een beetje conditie op peil te houden. En vandaar dat we toch normaal gezien trainen we 2 keer in de week. En zo proberen we toch een beetje ons niveau iets naar boven te krikken. Een lang gekoesterde wens van de gemeente Vlissingen gaat misschien in vervulling. Een tunnel onder het kanaal door Walcheren waar nu nog de Sloebrug is. Het is een hele drukke weg. 28.000 motorvoertuigen per dag. Ja, en die moeten nu stoppen voor wat hier zomers aan pleziervaart natuurlijk doorheen gaat, maar ook beroepsvaart. En natuurlijk moeten ze ook stoppen voor de trein. Ja, en met de toenemende drukte op die weg moet je daar echt wel een oplossing voor gaan bedenken. En een tunnel is dan de beste oplossing. De gemeente, de provincie, ProRail en Rijkswaterstaat bekijken momenteel hoe het zuidwesten van Walcheren beter bereikbaar kan worden gemaakt. Een tunnel onder het kanaal is daarbij een van de opties. De winnaars van de Zeeuwse Emergo Innovatieprijzen zijn zojuist bekendgemaakt. De juryprijs gaat naar Q Aviation uit Middelburg, dat een systeem heeft gemaakt om helikopters veiliger te laten landen. En Vitec Pro uit Heinkesand krijgt de publieksprijs. Het bedrijf maakte een digitaal platform om mensen thuis beweegprogramma's aan te kunnen bieden. 1000 kerstpakketten voor gezinnen die het financieel niet breed hebben. Dat wil Dennis van Overbeke uit Koudekerke bereiken met zijn 20x5 challenge. Een actie waarbij 20 personen allemaal 5 producten kopen om die pakketten te vullen. In 2019 zat ik aan de keukentafel met mijn vrouw. En toen dacht ik wil eigenlijk in plaats van kerstkaarten iets zinnigers doen met het geld wat ik daaraan uitgeef. Dus toen dacht ik, kan ik niet een kerstpakket maken voor mensen die een steuntje in de rug kunnen gebruiken. Toen heb ik de dag daarna dat besproken met een aantal collega-ondernemers. En die zeiden van, goh, kunnen we niet meedoen? En toen werden het ineens 5 pakketten. Vorig jaar, 2020, werden het 22 pakketten. En nu is de stip op de horizon om 1000 pakketten te maken. De pakketten worden volgens een zelfbedacht systeem samengesteld. De 20x5-methode is bedacht vanuit het systeem. Vrijwel iedereen kan wel bij zijn wekelijkse boodschappen 5 dingetjes extra kopen. Dat is niet een hele grote extra investering. Dan kun je nog kiezen tussen 5 pakken suiker of 5 fles olijfolie. Maar daar zit echt wel nog ruimte tussen. En dat is de reden waarom we zeggen, omdat iedereen een klein dingetje kan doen, wordt het samen echt een heel groot ding. Hallo. Inmiddels zijn er al veel mensen die deelnemen aan dit particuliere initiatief. Ik vind de 20x5 challenge waanzinnig mooi, omdat je eigenlijk met meerdere mensen zorgt dat je dingen bij elkaar stopt en daardoor een groot gebaar kan maken voor de mensen die het minder goed hebben. De 20x5 challenge is in principe voor iedereen bedoeld. We hebben gevraagd om groepen van 20 te laten organiseren. Maar we hebben nu net deze week uitgerold dat we ook inleverpunten gaan doen. Maar we hebben ook mensen die zeggen, ik kan geen 20 mensen verzamelen. Toch met 5 artikelen naar een inleverpunt toe kunnen. En dat het inleverpunt eigenlijk de pakketten samenstelt. Een pakket bestaat voornamelijk uit food- en non-food producten, aangevuld met fruit en een cadeautje voor ieder gezinslid. Ik heb gekozen voor wasmiddel, omdat ik denk dat je daar op lange termijn toch wel wat mee kan besparen als het je gegeven wordt. We hebben elke dag toch wel vuile was. En het zijn ook vaak artikelen die toch wat duurder zijn. Het succes van de actie heeft volgens Van Overbeke onder meer te maken met dat je samen iets doet voor een ander. Je weet ook voor wie je bezig bent, want je ziet de samenstelling van de gezinnen. En toch is het anoniem en kunnen mensen die in een lastige situatie zitten, hoeven zich niet kenbaar te maken, hoeven niet uit hun schaamte te komen, hoeven niet naar buiten te treden van ik heb hulp nodig, maar krijgen iets gegund. En dat is denk ik de grootste kracht. Onbekende gunners geven het aan mensen die het echt kunnen gebruiken en er is geen verlies van een eurocent in de hele procedure. En wilt u nou meer weten over deze actie? Ga dan naar de website 20x5challenge.nl. Dus 20x5challenge.nl. De naam van Keulen klinkt bij veel voetballiefhebbers in Zeeland bekend. Vader Alexander van Keulen is trainer van zijn 10e Zeeuwse amateurclub en zoon Valentijn voetbalt bij Kloetingen. De liefde voor de sport die delen ze al jaren. Meestal voetbalde ik altijd 's ochtends vroeg en dan ging ik in de middag eigenlijk altijd mee met het team waar mijn pa toen trainer was. En heb ik echt mooie tijden meegemaakt. Ja, hij had gelukkig de gave dat hij nog wel goed tegen een bal kon trappen. Dus ja, dan is het natuurlijk hartstikke leuk dat je daar getuige van bent en dat je denkt van nou, misschien wordt hij wel heel goed. Tegenwoordig staan voetbalvader en zoon van Keulen niet meer samen op het voetbalveld. Alexander is al meer dan 20 jaar een bekend gezicht in het Zeeuwse voetbal. Dit seizoen traint hij zaterdag tweede klasser Ierseke. Zoon Valentijn, nu 22 jaar, speelt de klasse hoger bij Kloetingen. In Huizen van Keulen gaat het dan ook vaak over het door hun zo geliefde spelletje. Ja, de laatste tijd speel ik ook al af en toe eens met jongens
die ook onder zijn hoede hebben gespeeld. En heb ik het er ook wel eens over van, hoe was hij nou als trainer? En dan krijg ik wel meestal terug dat hij communicatief heel sterk is en echt in de groep staat. En is dat vergelijkbaar met de band die jullie hebben als vader en zoon? Ja, denk het wel. Ik denk dat we altijd wel duidelijk naar elkaar zijn. En zeggen waar het op staat. Vind ik ook wel fijn aan hem als persoon. Dat je weet waar je aan toe bent. Uiteraard volgt vader van Keulen zoon Valentijn als het even kan op de voet. Dat doet hij wel met, hoe kan het ook anders, zijn trainersbril op. Ja, ik vind hem technisch vaardig. Ik vind hem ontzettend goed inzicht hebben. Dus gevoel voor situaties. Dat heb je als voetballer of heb je niet. Ik heb er echt wel met meer voetballers die dat ook hadden. Maar ik heb ook met voetballers die ontzettend goed kunnen voetballen. Die hebben dat gevoel gewoon niet. Ja, en ik denk dat hij ontzettend goed is. Hij is wat kleiner van stuk. En dan moet je het compenseren met andere zaken. En dan vind ik dat hij wel geweldig in slaagt om het accent te leggen op vooral of hij goed kan. En wat minder het accent te leggen of hij niet goed kan. Dus ik ben daar, dat vind ik echt geweldig aan hem. Is je vader ooit je trainer geweest? Nee, dat niet. Maar hij dacht af en toe wel dat hij mijn trainer was. Ik heb wel eens periodes gehad dat ik dan thuis kwam en zei ik tegen mijn moeder van... nu moet hij echt kappen met de hele tijd schreeuwen naar me. Want ja, hij zegt wel van niet natuurlijk. Maar af en toe dan kreeg ik wel te horen na de wedstrijd van... je moet daar lopen, je moet daar lopen. En dan dacht ik van, kom op zeg, laten we dan maar gewoon voetballen. Maar wat niet is, kan nog komen. Van Keulen senior vertrekt na dit seizoen als trainer bij Ierseke. Valentijn hoopt dan met Kloetingen gepromoveerd te zijn naar de hoofdklasse. Alexander heeft de papieren om op dat niveau te mogen trainen. Staan vader en zoon ooit nog samen als trainer en speler op het veld? Dat moet je aan hem vragen. Op dit moment zou ik het niet willen. Ik denk dat het altijd lastig is als je een vader-zoon kwestie hebt als trainer zijnde. Het is natuurlijk ook hartstikke leuk aan de ene kant. Maar aan de andere kant heb je ook wel... dan krijg je toch wel snel het verhaal van hoe hij speelt omdat zijn vader trainer is. Dat is lekker dan. Dat is lekker, dan heb je ook wel veel. Nee, ja goed, ja, ik denk dat ik zit er iets anders in. Ik denk dat je dat heel goed kan scheiden. Maar zo zit ik in elkaar. Ik denk dat het duidelijk kan scheiden ook. Zoals ik ook wel duidelijk ben altijd. Alleen ja goed, je hebt wel twee partijen voor nodig. En misschien is voor de laatste niet altijd goed. Alleen ja, die kan alleen maar sterker worden dan denk ik. Een herfstmix vandaag in Zeeland. Van een waterig zonnetje, van harde wind en ook af en toe een regenbuitje. De komende dagen gaat het ook vaker regenen en wordt het ook nog eens kouder. En het is vandaag 1 december, dus het begin van de meteorologische winter. Als we de weervoorspellers mogen geloven, dan gaan we toch wel een strenge winter tegemoet. Schaatsen op natuurijs of slee. Het zou de komende maanden zomaar weer kunnen. Je moet denken, je kunt berekenen het weer 3 maanden vooruit. Dan lijkt het erop dat december vrij koud wordt en ook januari en februari juist niet. En voor de rest hebben we nu een soort oostenwind in de luchtlagen boven de onweersbuien in de echt hoge atmosfeer. De kans op veel regen lijkt klein deze winter. Maar goed, de kans op sneeuw blijft natuurlijk als het koud is. Dit natuurgebied Noordervroon bij Westkapelle ligt er nu nog nat bij. Maar waarschijnlijk kun je hier straks schaatsen. Het is natuurlijk ondiep hier, hè? Dat helpt uiteraard. Maar ik denk het wel. Net als vorig jaar zoiets moet je aan denken, misschien nog een keertje. Dus 2 keer deze winter. Ja, misschien schaatsen dus deze winter. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.